Dag iedereen. Iedereen heeft wel het nieuws vandaag gezien. Ik pak het even erbij. RTL kopt meldmisdaad anoniem. Overtreedt privacywet, zeer ernstige zaak. Ik zeg bullshit en ik ga je uitleggen waarom. Tracking cookies worden geplaatst op een website. Daar kun je niet aan zien waar iemand woont of wat dan ook. Het wordt geanonimiseerd. In benches van 1000 heb ik onlangs ook gezegd bij de Nieuwsbv, bij Vara BNN. Het is onvoorstelbaar dat er zonder kennis van enige zaken gewoon iets wordt opgeblazen. Er komt natuurlijk gelijk Bits of Freedom hakt er meteen in, maar we moeten gewoon even naar de feiten kijken. Ze hebben een tracking cookie geplaatst, daarmee kun je retargeten. Ook al retarget je, dus weet je, dat zijn die banners die je dan overal terug ziet komen. Wil dat niet zeggen dat je dan weet waar iemand woont of wat zijn voorkeuren zijn of wat dan ook. Je weet het alleen maar in benches van 1000. Weet je, ik ben het er helemaal mee eens dat het niet handig is van meldmisdaad anoniem. Maar het stelt niks voor. Los daarvan wordt er ook gezegd dat de data wordt doorverkocht. Bullshit. Ik heb naar de broncode van de website gekeken. Ik heb gezien wat voor trackers ze hebben. Trust me on this one. De data wordt niet doorverkocht. Buiten het feit dat ze daar niet genoeg kennis voor hebben om dat te doen, gebeurt het niet. Ze hebben te weinig bezoekers, levert ze ook helemaal niks op. Dus ik vind het toch wel echt een heftige misser van RTL Nieuws, of in ieder geval welke journalist hier ook aan heeft gewerkt. En ja, als je echt wil weten hoe het zit, ja, dan tweet me even of e.nandelal@optimus@.nl of je komt vast wel bij me uit. Oké? En niet alles geloven wat ze zeggen.